De verschillende ministeries gaan samenwerken om zo te komen tot een krachtige, kleine en dienstverlenende overheid. Om te komen tot deze compacte overheid moeten een aantal doelen worden bereikt. Een van deze doelen is om het huidige ICT-beleid op deze compacte overheid af te stemmen en zo te komen tot een gezamenlijke ICT-dienstverlening. Eén efficiënte rijksbrede bedrijfsvoeringsinfrastructuur met generieke dienstverlening ondersteund door generieke ICT-voorzieningen. Zo wordt voorkomen dat op verschillende plekken binnen het Rijk hetzelfde wordt gedaan en bedacht. En wordt het eenvoudiger om primaire processen flexibel te organiseren. In een samenwerkingsverband tussen de ministeries en MAVIM is het applicatieportfoliomanagementmodel Rijksdienst ontwikkeld. De ministeries werken daarbij samen in één omgeving die is ingericht volgens diverse Rijksstandaarden, waaronder de Enterprise Architectuur Rijksdienst en de Baseline Informatiebeveiliging Rijksdienst. In deze omgeving legt men gegevens vast over het applicatielandschap volgens afgesproken principes. Hierdoor ontstaat onder andere inzicht in het gebruik, de kosten, aantallen en dubbelingen van applicaties. De applicaties worden daarbij gekoppeld aan de Rijksarchitectuur en onderliggende processen, waardoor duidelijk wordt welke applicaties waar worden gebruikt en mogelijk waar ze overbodig zijn. Door een generiek model kan verder zowel binnen het ministerie als ministerieoverstijgend managementinformatie worden gegenereerd om vragen te beantwoorden als: welke applicaties worden er voor politieke sturing gebruikt? Kunnen specifieke applicaties worden vervangen door generieke? Welke testomgevingen hebben wij en wat kosten deze? Het APM Rijksmodel wordt ontsloten via het Rijksportaal. Hier zijn alle gegevens over applicaties, Rijksarchitectuur en processen zowel ministerie-specifiek als ministerie-overstijgend te raadplegen. Dit betekent dat alle eindgebruikers hier informatie kunnen vinden, kunnen samenwerken en feedback kunnen geven om zo continu te kunnen blijven verbeteren.